Bro, kan hoe kan dat van mij? We volgen mij. Ga op aan dit. Away met de kan met bomen. Hoor mij vriend. Nou, weer. Kijk hier, nou man, is wel vierlig. Nou man, is wel vierlig man. Ja, wel vierlig. Wat is hij hier? Die man, dat is een ninja turtle. What? Oei, Janne. Ik zei ninja. Hey. Waarom stop bro? Zij heeft die moves hier, wat er je move hier? Rij mij zomaar. Jij baby, dat die moves hier. Oh, dat moves. Baby, hij loopt night ninja. Die gaat je aan van hij kak jong, hij is een kak jong. What? Jij night ninja? Jij moet die dan? Jij ninja man. Moet die dan? Ha? Kijk je night ninja? Maak mij nat, zij moves. Kom, rij mij. Hij weet kak moves, ik heb bitter moves. Janne baby, aku ay night ninja no aan. Wat? Wat? Baby, doe uit, baby. Baby, kijk hier. Wat? Baby, die peersen mannen zijn bijna extra jong. Zij is zwanger. Nou, Baby, support. baby, is klaar. Support. Nee, is klaar. Support.